Ons keuzewerk is Of Distant Memories van Gregson. Een zeer mooi werk vinden we zelf. Ik denk wel dat het een beetje onderschat wordt. Het klinkt misschien niet extreem moeilijk, maar er zijn heel veel groepen die vaak hetzelfde hebben, waardoor dat zeer moeilijk is om alles samen te zetten. Maar ik denk wel dat het een keuzewerk is dat ons echt ligt, omdat het heel veel is op muzikaliteit, grote lijnen. Dus ik denk wel dat dat echt een goed keuzewerk is geweest voor Kortrijk Brassband. Wat ik bijzonder vind aan het keuzewerk is eigenlijk vooral ook dat het in vergelijking met andere stukken die tegenwoordig op de kampioenschappen wordt gespeeld, staat daar een beetje los van. Het heeft een andere kenmerken. Het is meer op muzikaliteit. En andere werken zijn ook heel muzikaal, maar is vooral ook echt heel technisch moeilijk. En dit is ook technisch moeilijk, maar het draait meer om het muzikale dan om het technische.